nog nooit. Hij heeft never gesolliciteerd. Of ja, casting zijn natuurlijk ook sollicitaties. Ik heb wel eens gelogen. Ik heb enorm altijd lopen bluffen en zo. Lopen zeggen dat ik dingen kan die ik eigenlijk helemaal niet kan. Gewoon gezegd van, kan je paard rijden? Ja, tuurlijk kan ik paard rijden. Dan kon ik helemaal niet paard rijden. Snap je dat soort dingen? Of ben jij, ja, gewoon dat soort dingen. Ja, kan je goed accentjes? Ja, dat kan ik heel goed. En dan ken ik dat accentje nog helemaal niet. Ja. Snap je dat soort dingen? Ja, dat soort voorbeelden ken ik ook. Ja? Oké, okay, dan ik ga even. Dat heb ik nooit wel gehad. Wat moet je dan doen? Gaan we klappen op die? Hij staat naast me, man. Ik kan echt niet hard op zeggen. Ja, en hij staat naast mij, dus ja, dat is vrij gênant. En awkward dit. Het is heel pijnlijk. Oh, jawel. Ja, natuurlijk wel. Dat hoort mij. Ik doe niet anders, man. Nee, eigenlijk is dat meer... Dat artiestenleven is zo romantisch, jongen. Dat kan je je niet voorstellen. Hallo, ik heb hazes gespeeld. Hoe kan je dat doen? De realiteit is dat je echt eigenlijk best heel gedisciplineerd moet zijn om zo vaak iets goed te kunnen spelen. Dus je hebt heus wel eens, ik bedoel, we zijn allemaal mensen, maar dan ben ik niet zo'n drinker in tegenstelling wat de mensen misschien denken, maar ik vind het niet zo'n heel leuk gevoel om iets goeds te moeten doen, en dan daarin beperkt te worden door zoiets stoms. Ik word er gewoon helemaal emotioneel. Ja, nee, ik heb wel eens met een kater opgetreden, maar het is inderdaad, je moet niet onderschatten dat je inderdaad wel echt fit moet zijn. Terwijl soms gebeuren er ook hele leuke dingen. Als je echt brak bent, ga je ook weer anders. Ja, dat klinkt heel stom, maar dan ga je ook weer anders spelen. Ja, ja. Ja. Vertel. Ik heb gratis gekregen, echt, omdat ik. Hey hoor, ja, ik ben Martijn Fischer en ik speel een musical. Mag ik dat? Ja. Hoe kreeg ik het dan? Goed, heel fijn, jou. Heel fijn. Ja, goed van jou. En wat heb je dan? Helemaal je jas of iets? Nee, een hele mooie crossmotor. Holy shit. Dat is ook meteen echt gewoon heel goed. Dat is mijn guilty pleasure op zo'n ding. Ja, snap ik. Ja, een hele mooie, echt. Een gloednieuw.